Liechtenstein heeft een hele hoge levensstandaard. Het is gewoon echt een land waar je ook heerlijk als familie kan leven. In onze serie In de Bergen op zoek naar gaan we dit jaar ook naar het kleine Alpenland Liechtenstein. We gaan op pad met een Nederlandse die ons haar persoonlijke highlights laat zien en vertelt waarom ze zo dol is op de herfst. We zijn bij Michaela in Liechtenstein. Ik woon al 13 jaar in Liechtenstein en ik ben toen der tijd met mijn man meegekomen na onze masterstudie in Zweden. Daar hadden we elkaar leren kennen en toen vertelde hij over zijn mooie fruitbomen. En ik dacht, nou dat lijkt me een mooie plek voor de zomer. En ik zit er nog steeds. De herfst is oostseizoen. We hebben grote tuinen. Wat ik leuk vind is dat ik hier van alles kan oogsten in de herfst. Wat ik ook super vind in de herfst is dat je nog heel lang kan wandelen in de bergen. Meestal komt de sneeuw pas zo eind november. Mijn lievelingswandeling is de Fürstensteig. Dat is echt iets voor kunners. Daar ga ik alleen heen met mensen die al echt wandelervaring hebben. Eerst begin je door het bos en daarna komt een wandelpad, eigenlijk steil in de rotswand. Het is altijd wel zo breed, maar het gaat echt steil naar beneden aan de zijkanten. En dat geeft enorm spectaculaire uitzichten daardoor. Dat is gewoon elke keer weer een spectaculair gevoel. En na de Fürstensteig ga je eigenlijk zeg maar de bocht om de berg heen. En wordt het landschap groen en lieflijk. En kun je via de graat naar een kleine bergtop, de Alpspits. Ik neem graag regionale specialiteiten mee. Dat is ook geen toeval, want ik werk in deze sector. Ik zet me voor duurzame landbouw en voedselsystemen in Liechtenstein in. Dus dat leef ik ook in mijn vrije tijd. Een top heeft altijd iets speciaals. Ik doe wel altijd graag een topje tijdens een wandeling. En het lokale bijgeloof is ook dat je het kruis even aan moet slaan. Dat brengt geluk. Dus dat doe ik altijd braaf. En natuurlijk het uitzicht. Het is bijna een beetje zoals in Nederland. Dan heb je die mooie horizon. En dat gevoel heb je natuurlijk in de bergen alleen op een top. Wat ik heel leuk vind aan Liechtenstein is dat het ook echt een land is met landallure. Dus er is een theater, een bioscoop, er zijn allerlei musea. En zelf ga ik heel graag naar het Kunstmuseum bijvoorbeeld. Daardoor voel ik me ook wel echt thuis. Dat je niet alleen een landelijk leven hebt, maar ook een stuk cultuur. Geheimtip voor Nederlanders, woensdag is gratis intree. Dat is echt een bezoekje waard. Ik vind Matouw geniaal om te lunchen. Daar heb je heerlijke regionale specialiteiten en ook wilde kruiden uit de natuur. En ontzettend gezellig. Keesknöpfli is het nationale gerecht. Dat maken ze heel lekker en creatief met heel veel groenten en zo mooi gedecoreerd. Het hoogtepunt van een lunch op de berg is het toetje. Vooral als het ijs is. Een tip voor families is zeker de Alphertweek in Malboen. Bij de bushalte naar het toeristenbureau in Malboen krijg je zo'n kaart met de vorm van een alphert. En daar kun je dus elk station afstempelen. Dus dat is ook leuk, want dan gaan de kinderen natuurlijk al op zoek naar de volgende post en lopen vooruit. En er zijn 10 interactieve stationen, posten onderweg waar je leuke kinderactiviteiten kan doen. Nou, als je alle stempels hebt gehaald, dan kun je naar het toeristenbureau teruggaan en krijg je een leuk cadeautje. Mijn kinderen zijn absolute natuurliefhebbers en die vinden ook overal weer wat lekkers om te eten. Of die willen dan leren hoe al die bloemen heten. Zij genieten echt van het buitenleven hier. Liechtenstein is ook een goed fietsland. Vooral tussen de dorpen in het dal. Er zijn prachtige fietspaden. Daar hoef je ook helemaal niet bergop en bergaf voor. Hey Michaela, ik heb nog 1 laatste vraag voor je. Waarom zou iedere Nederlander in de herfst een keer naar Liechtenstein moeten gaan?
Maar de herfst is een heel fijn seizoen hier. Lekker temperatuurtje en alle buitensportactiviteiten kun je nog prima doen. Wandelen, fietsen en ja, natuurlijk gewoon de mooie kleuren genieten.